Na de winst in de UEFA Youth League op Arsenal neemt PSV onder 18 het op de toekomst op tegen Ajax onder 18. En de ploeg van Vincent Helman moet eigenlijk winnen om aansluiting te houden bij de koplopers. PSV onder 18 speelde 2 wedstrijden, speelde 2 keer gelijk, 2 keer 1-1. Op bezoek bij Feyenoord en afgelopen week op bezoek bij FC Utrecht. En de ploeg startte sterk de voorzet hier. Van Joël van den Berg wordt gestopt door Tommy Setford. Maar daarmee eigenlijk het eerste gevaar voor PSV. Ajax is het seizoen met 2 overwinningen begonnen, net als AZ. En vandaar dus dat een overwinning voor PSV onder 18 eigenlijk noodzakelijk is om in het spoor van de koplopers te blijven. Maar hier zijn de Amsterdammers. Jetten met de voorzet of het schot. Konadu kon er in ieder geval niet bij en daardoor belandt die bal in de veilige handen bij Niek Jansen. Een druk programma voor PSV onder 18. Dat dus midweeks speelde tegen Arsenal, nu tegen Ajax. En dinsdag wacht Vitesse. Maar nu moet het eerst aan de bak tegen Ajax. De redding hier van Niek Jansen op het schot van Gorter. En dat eigenlijk nog allemaal in een leuke openingsfase van deze topper. Want wedstrijden tussen PSV en Ajax blijven natuurlijk altijd toppers. Titens. Van Duiven kan daar niet bij. PSV houdt wel balbezit. En via Raf van der Riet de ruimte aan de rechterkant gezocht bij Euswaaiers. De rechtsback die veelvuldig mee opkomt. Koen. Van den Berg die wil het heel mooi doen. Maar het levert niks op. Maar nog altijd balbezit voor PSV. Waaiers weer. De voorzet van Waaiers. De kopbal is van Joël van den Berg. En die verrast Setford in de korte hoek. En zo na 25 minuten de voorsprong voor PSV onder 18. Knappe aangesneden voorzet van Waaiers. En de goede kopbal van den Berg. Die ook uit bij Feyenoord al wist te scoren. De corner dan van PSV. Die kan overgenomen worden door Ajax dat er hieruit is. Heel veel ruimte aan de rechterkant. Bij Fraberski. Die hier die bal krijgt. En ineens uithaalt de redding van Niek Jansen. Konadu nog met de rebound. Maar het gevaar voor PSV geweken. Dan in de tweede helft. Als het ondertussen is gaan regenen op de toekomst. Van den Berg. Met de diepe bal in de linkerzone, daar waar Emir Bars moet zijn. Die krijgt die bal wat gelukkig van Oku. Het schot van Emir Bars. Recht in de handen van Tommy Setford. Emir Bars die de laatste weken toch goed opdreef is. Aan de andere kant dan de aanval van Ajax. Konadu met een hele rare beweging mist die bal. Die toch voor het intikken leek. En zo ontsnapt PSV onder 18. De corner dan. Met Bars achter de bal. En dus draait die bal in bij de tweede paal. De kopbal van Van Duiven. En via Setford een corner. Maar die zou uiteindelijk niks opleveren. En zo kansen over en weer. Nu PSV weer. Met Bars. PSV op zoek naar die 2-0. Het schot van Bars in de korte hoek. En dat gaat maar net naast. Opnieuw een grote kans voor Bars. En zo lijkt PSV die wedstrijd naar zich toe te gaan trekken. De vrije trap dan met Van Duiven achter de bal. Die scoorde nog uit bij Arsenal. Nu treft hij de lat en heeft PSV gewoon pech. Maar zoals gezegd, een Eindhovense treffer zat er eerder in dan eentje van Amsterdamse makelij. Toch hier de Amsterdammers. Hoort die bal onderschept door Titens en kan PSV weer omschakelen. Van Duiven. Simons, het zoeken naar het linkerbeen. Simons houdt het overzicht via Bars. Komt hier Renzo Titens, die legt die bal prima terug voor Jevon Simons. En deze bal had tussen de palen gemoeten. En had eigenlijk de beslissing in de wedstrijd moeten zijn. Dit is 5 minuten voor tijd. De vrije trap voor Ajax achter de bal, Jan Faberski. En dus gaat het met links in de korte hoek. En is Niek Jansen kansloos. Op deze mooie vrije trap, dat moet gezegd, van Jan Faberski. Daar waar PSV de kansen op een tweede treffer liet liggen, slaat Ajax toe. En eindigt de topper tussen Ajax en PSV in 1-1 en wacht aanstaande dinsdag Vitesse.